Ja? Ja. Okay. Huisbezoek. Ik zal mijn huissleutel op straat willen leggen om te kijken wie er binnenkomt. Dan ga ik ontkleed op bed liggen of wacht ik in een schommelstoel. Dan tik ik met mijn hak op de houten vloer, warm ik een maaltijd op en dek de tafel. Van het netwerk van corona. Ik ben eigenlijk in maart begonnen samen met Cynthia Smeets van de SP met Heerlijk Against Corona. Dat was een burgerinitiatief om mensen te helpen die door corona in de problemen waren gekomen. En dat is intussen eigenlijk uitgegroeid tot een heel grote vrijwilligersorganisatie onder de naam van Sociaal Maatje en een samenwerking met Caritas 045. Gebeurt dat altijd als jij Caritas 045 zegt? Ja, dan vliegt alles op. Fijne feestdag, goeie roet, je mag dan nog iets uitzoeken. Nou ja, wij doen dit voornamelijk omdat we toch heel vaak zien dat, dat er heel veel mensen nog met eenzaamheid leven, in armoede leven. Want ik ben door ziekte in de bijstand gekomen. Ik ben eigenlijk verpleegkundige hier weer. Moeilijk. Ik ben er heel blij mee. Goed zo, dankjewel. Ik ben zo iemand, ik zeg op alles ja. Dat is eigenlijk mijn hele instelling in het leven. Van als ik iets voorbij zie komen en ik heb het nog niet gedaan, dan ga ik het gewoon doen. Dat vind ik. Dus als ik een kans zie, dan wil ik hem ook uitproberen bijna. En ik noem het wel eens een soort Tinder voor vriendschappen. Ja, en ik merkte ook, het gaf een hele positieve boost. Want je uiteindelijk. je hebt eigenlijk gewoon heel snel heel veel effect op iemands leven. En dat vond ik gewoon een heel fijn gevoel. Het gaat erom dat een foto vrijwilligers meer vrijwilligers hebben. Zo'n cliënten als ik, dat ze een maatje krijgen dus. En dat ze ook dat ze iemand vinden die hun ook uit het isolement willen helpen. Mensen uit Heerlen die een vraag hebben. Bijvoorbeeld ze voelen zich eenzaam, willen graag meer sociale contacten. Hebben hulp nodig bij boodschappen, iemand die meegaat naar het ziekenhuis. Die kunnen een hulpvraag bij ons indienen. En daarnaast kunnen mensen uit Heerlen ook heel makkelijk zelf vrijwilliger worden. En we doen dat eigenlijk op een hele laagdrempelige manier. Mensen kunnen lid worden van een WhatsApp-groep. En daar plaatsen we eigenlijk gewoon een oproepje in als iemand hulp nodig heeft. En je ziet dan eigenlijk dat er een soort van matching systeem ontstaat. Waarbij je eigenlijk op een hele laagdrempelige en makkelijke manier iemand anders in de stad kan helpen. Ik ben steeds verder in de schulden gekomen. Het begon heel klein, werd groter, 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 groter. Tot op een gegeven moment zo onbaarig is, dan kom je er zelf eigenlijk niet meer alleen uit. Nu hebben we eigenlijk de kans om als eerste vrijwilligersorganisatie mee te doen in het dossier van de gemeente. En dat houdt eigenlijk in dat als iemand via de sociale buurteams, dus in de wijken hier, hulp ontvangt. En dat kan thuiszorg zijn, ambulante begeleiding, maatschappelijk werk. Al die mensen hebben eigenlijk een dossier waarin trajecten staan. En wij kunnen nu met Sociaal Maatje ook als traject daarin mee. Dus dan wordt het gekoppeld aan het dossier van iemand. Het klinkt een beetje eng, maar dat is het eigenlijk niet. Maar het is voor ons heel fijn dat we ook kunnen schakelen met andere hulpverleners. En dat we eigenlijk in het verlengde kunnen gaan liggen van iemands behandeling of trajecten die al lopen. Verschuil ik mezelf niet langer achter de vitrage, niet langer achter ongemak. Mijn ouders die waarschuwden, geen vreemden binnenlaten, daarvoor is het dan te laat. No justice, no peace! No justice, no peace! No justice, no peace!
Ik zet me eigenlijk heel erg breed in voor alle mensen in Heerlen. Maar op het moment dat je Black Lives Matter zegt, dan wordt er vaak geroepen van All Lives Matter. Maar er zit best wel een wezenlijk verschil tussen wat een Black Lives Matter en wat All Lives Matter betekent. Het is dus niet zo dat als je zegt Black Lives Matter, dat je zegt dat andere levens er niet te doen. Maar dat je juist wil benadrukken dat zwarte levens en levens van gekleurde mensen er ook te doen. En je merkt toch dat er best wel wat institutioneel racisme is in de regio en in Nederland en wereldwijd. En ik vind het heel belangrijk om daar ook voor te staan en aan te geven van dat we moeten gaan streven naar een meer inclusieve en diverse samenleving. Waarbij iedereen dat toe doet, ongeacht huiskleur, afkomst, religie, et cetera. Het is een hele lijst. We hebben al een succesvolle demonstratie gehad afgelopen voorjaar. En ik vind het wel belangrijk om me nog steeds daarvoor te blijven inzetten. En ik doe dat eigenlijk voornamelijk door middel van taal. Dus ik vind het belangrijk om gedichten te schrijven over het onderwerp. Juist om mensen, ik denk dat je met gedichten heel dicht bij een gevoel kunt komen. En dat je daardoor heel veel begrip kunt creëren. En dat je met woorden heel genuanceerd kan zijn en mensen bij elkaar kan brengen. Dus ik probeer me vooral op taalgebied heel erg in te zetten voor belangrijke thematiek in de samenleving. Ik zal heel mijn hart op tafel leggen en me van mijn huid ontdoen. Ik zal dit falend brein naast de angstige geest klaarzetten op een stoel. En als de voordeur open zwaait, zal ik tenslotte mijn gezicht afnemen.